Het ongeluk gebeurde gisteravond tijdens het samenstellen van de goederentrein. Omdat er ook containers op het gewone spoor terecht kwamen, reden er vandaag dus minder treinen. Waarschijnlijk heeft de wissel niet in de goede stand gestaan. En als je er dan overheen gaat met een trein, ja, dan kom je inderdaad buiten de rails te staan. Eerste prioriteit is nu te zorgen dat het daar weg wordt gehaald. Dat we het spoor kunnen gaan herstellen. En dat we hier alle sporen weer beschikbaar hebben. Want het treinverkeer heeft er wel last van. De trein vervoerde elektronische apparatuur en geen gevaarlijke stoffen. Toch is dat laatste, een giftrein die ontspoort, een angstscenario van mensen die langs het spoor wonen. Ja, in theorie zou dat inderdaad kunnen. Maar dan hebben we wel meteen alle informatie beschikbaar. Bovendien zijn die ketelwagons die zijn heel sterk. Hè? Dus als zo'n ketelwagon zou kantelen, dan wil dat nog niet zeggen dat er meteen allerlei gevaarlijke stoffen ontsnappen. ProRail heeft de goederentrein vannacht bewaakt om diefstal van spullen te voorkomen. En of die audiovisuele apparatuur het nou nog doet? Nou ja, dat gaan we zien.